Vraag jij je soms ook af hoe je je jenever optimaal bewaart? Luister maar goed. In tegenstelling tot wijn en bier kan je jonge en oude jenever onbeperkt bewaren. Eenmaal in de fles zal er aan het karakter, de smaak en de kleur van de jenever weinig of niets meer veranderen. Dit komt door het relatief hoge alcoholpercentage. Na verloop van heel lange tijd kan er misschien een verwaarloosbaar klein beetje verdampen uit de fles. Dit is afhankelijk van het type sluiting van de fles. Een kurk kan na verloop van enige tijd verharden, waardoor er wat kan verdampen. Bij een schroefdop is die kans zo goed als uitgesloten. Het materiaal, steenhoed of glas waaruit de fles gemaakt is, heeft geen enkele invloed op de evolutie van de smaak van de drank. Een steeds terugkerende vraag is of we een fles jenever liggend of dan wel rechtop staand moeten bewaren. Nu, op zich maakt dat niet heel veel uit. Als je van plan bent een fles lang te bewaren vooraleer te openen... Wat ik niet aanraad. Dan wordt gesuggereerd om flessen met een kurkenstop toch rechtop staan te bewaren. Om te vermijden dat het kurk zijn smaak zou afgeven aan de drank. Flessen met een schroefdop mogen zonder probleem liggen. Wat je zeker niet moet doen, is je flessen bewaren in volle zon. Maar kamer- of keldertemperatuur vormt geen enkel probleem. Als een fles eenmaal geopend is, kan ze, mits goed afgesloten, nog jarenlang bewaard worden. Als ze niet goed afgesloten is, zal de alcohol sneller verdampen en gaat daardoor de kwaliteit van de jenever langzaam achteruit. Wanneer er minder dan een kwart van de fles overblijft, zit er sowieso een groot aandeel lucht in de fles en dat versnelt het verdampen. Het advies luidt bij gevolg, als je maar een kwart fles meer over hebt, drink dan je jenever binnen enkele maanden. Er moet wel een kanttekening gemaakt worden bij fruit- en crème-genevers. En dat type genever heeft bovendien doorgaans een lager alcoholpercentage. Daarom worden zij bij voorkeur eens geopend binnen enkele weken opgedronken. Opnieuw mijn advies. Drinken dus. Vooral genieten en weten dat overdaad sowieso schaadt.